Goedemorgen, dit is dag 5. Vandaag een dag van, ik denk 25 kilometer, ongeveer. Ik moest het gisteren uitrekenen op Google Maps, maar dat lukte niet helemaal. Door dat het pad over wandelpaden gaat die Google Maps niet kent. Waardoor die continu afwijkt en rare getallen doorgeeft. Dus ik hoop dat het ongeveer 25 kilometer is. Gisteren dacht ik ook dat het 25 was, bleek het 32 te zijn. Daar heb ik vandaag niet zo zin in. Ja, op zich gaat het lopen verder goed. Ik merk wel dat mijn benen nog een beetje stijf zijn, waardoor ik niet zo snel ga. Op een of andere manier strek ik ze niet ver genoeg of zo, maar durf ik ze ook niet verder te strekken. Ik kan het niet zo goed uitleggen. Maar op zich heb ik maar gewoon blijven lopen, dan kom ik er wel. Ik heb heerlijk geslapen in een B&B, omdat er geen camping vanaf beschikbaar was. Ik heb nu al 2 campings geslapen en in 2 B&B's, waarvan 1 vriend op de fiets. Vandaag ga ik weer naar een camping toe, die ik gisteren al geregeld. Dus dat is fijn. Ja, en verder zie ik nog wel wat de dag gaat brengen. Ik weet nog niet zo goed. Het lijkt wel dat het voorlopig droog blijft. Dat is heel fijn. Gisteren werd ik best wel een beetje depressief van de regen. Plus dat je gewoon met wandelen minder energie hebt op het moment dat je in de regen loopt. Daarbij komend moest ik 1,5 uur langer lopen of zo. Wat best wel een pittige 1,5 uur was. Dus laten we hopen dat vandaag gewoon een leuke dag is. Niet dat gisteren niet leuk was, maar een positievere dag. Laten we het daarop houden. Dit is tot nu toe mijn uitzicht van vandaag. Ik loop al een uur langs het kanaal of zo. En ik heb nog niet het idee dat dat voorlopig ophouden. Tot aan het volgende plaatsje in ieder geval. Op zich is het niet verkeerd om langs het kanaal te lopen. Alleen zit heel veel dazen. Doordat ik continu omheen aan het mappen ben. Ik had er eentje achter op mijn been zitten die zelfs zo gemeen was dat er bloed uit mijn been kwam lopen. En gewoon 2 of 3 druppeltjes. Dus gemene beesten. Daarom film ik op dit moment niet zoveel. Dat ga ik straks wel doen. Maar van nu ben ik een beetje om me heen aan het mappen. En ervoor aan het zorgen dat ik niet te veel gestoken word. Dit is het pad op dit moment. Hier schijn ik overheen te moeten lopen. Ik weet zeker dat dit goed is. De markering was vrij duidelijk. Maar ik denk ik al een poosje geen onderhoud gedaan of zo. Ik heb vandaag nog steeds mijn gaiters niet om, omdat ik vannacht in die B&B sliep. Waardoor ik niet bij mijn tent kon komen. Die nat in de zak zat, waardoor ik hem niet op mijn kamer eruit wilde halen. Maar echt top is dit niet. Ik stop nu weer even met filmen, want mijn voeten gaan beschermen van de brandnetels en de doorns. Ik heb zojuist de eerste andere wandelaars op het grenslandpad tegengekomen. Volgens mij is vandaag dag 5, dus dat zegt wel iets. Het pad is veel minder druk dan het Pieterpad bijvoorbeeld. En ik heb ze zojuist de tip gegeven om de boer over zijn land te blijven lopen. Volgens mij mag dat ook gewoon, want het was een andere route die over het land van de boer heen liep. En dan ontwijk je dus die rare doornstruiken en dergelijke die ik je in een eerder fragment liet zien. Neem aan dat ik dat gewoon in de vlog stop. En dat het heel erg mislukt is. Dan moet je maar van me aannemen dat het echt verschrikkelijk was. Dus mensen waren erg blij mee. En ik heb weer een goede daad verricht. Dit zit er ongeveer in mijn tas. Een of andere aardbeiensap, nog iets. Een ijskoffie. Een roasted pork. Wel als een lekker tussendoortje. En nieuwe batterijen voor mijn GPS, omdat ik vandaag mijn laatste paar in mijn GPS gedaan heb. Nou, die laatste paar klinkt een beetje extreem, maar mijn tweede paar. Ik had 1 reservepaar bij me, dus ik had weer nieuwe nodig. Die heb ik gekocht en daar ben ik weer voorzien. Deze reep heb ik voor het eerste Pieterpad gekocht.
Dat is echt, echt fantastisch. En nu kan ik er bijna elke dag in eten. Ik heb net heerlijk gegeten met het eten van de Jumbo. Ik ben weer helemaal op kracht om er even door te gaan. Ik denk dat ik nog een kilometer of 8-10 moet. Dan kom ik op mijn camping van vandaag aan. Het zou mooi zijn als dat vandaag zo is. Gisteren was even een tandje te ver. Niet zozeer omdat het echt fysiek te ver was, maar gewoon door opstapeling van de regen en smorgel door het zand lopen en noem maar op. Dus ja, het zou wel lekker zijn vandaag gewoon afstand die ik van tevoren had uitgerekend. Omdat ik een beetje kan relaxen. Voor nu loop ik maar even verder. Ik weet niet of dat op de camera echt zichtbaar is. Denk het eerlijk gezegd niet. Rotvlieg. Hiernaast is een watertje. Met eromheen bossen op mijn pad. En ik weet niet wat het is, maar met de zon erbij is het echt een heel mooi stuk om te lopen. Ik moet hier denk ik nog een half uur op lopen of zo. En dan ben ik op, nou wat zal het zijn, 30 minuten van de camping. Mijn voortgang vandaag is vrij snel. Ik denk dat ik eigenlijk een keer goed gerekend heb met de afstand tot de camping. Er zitten hier wel wat vliegen zoals je kan merken. Maar gelukkig geen dazen meer zoals vanmorgen, dat was echt verschrikkelijk. Ik heb ook echt wel wat minder wandelshots en zo gemaakt door de dazen. Want mijn benen die zitten alsnog echt helemaal onder de bulten. Het vervelende bij zijn daar is dat je niet merkt dat hij op je zit. Totdat hij gaat prikken of weet ik veel wat hij doet. Het bijten denk ik. Dus vanmorgen ook 3 bloedspetters eruit kwamen. En als je ze dan een trap geeft of het erop slaat. Dan is het eigenlijk al te laat. Dus heel mijn benen zitten nu onder de bulten. Die je ook echt voelt. Maar verder is het een toffe dag. Waar ik gisteren het laatste stuk best wel depressief liep. Al weet ik niet hoe goed je dat op de camera kan zien. Ik zei het vandaag al een paar keer, maar dat denk ik niet helemaal op de camera uit. Is het vandaag een stuk beter. Ik ben nu op ongeveer 10 minuten van de camping. Het laatste stukje aan het lopen. Ik kwam er net achter dat de camping niet zo dicht bij het pad ligt als dat ik dacht dat het zou liggen. Op zich niet zo heel erg, maar het is toch iets van 1,5 kilometer of zo. Blijkbaar is de kaart die ik op Google Maps gebruik om mijn camping uit te zoeken verouderd. De afgelopen dagen zag ik al meerdere malen afwijkingen in wat ik loop en wat ik op Google Maps zie. Allemaal zulke kleine afwijkingen dat het waarschijnlijk komt doordat de route zo wordt aangepast. Gelukkig is die op mijn GPS wel goed, dus overdag heb ik geen problemen. Alleen, zoals nu, dat ik daar een stukje moet omlopen, maar oké. Ik heb er bijna 25 kilometer op zitten. Nu 24. Na 10 minuten lopen heb je ongeveer een kilometer bij, iets minder. Dus ja, dan heb ik een 25 kilometer dag. Het is op dit moment 5:45 avonds. Ik ben nu nog even in volle haast aan het lopen naar het busstation van dit plaatsje waar we nu zijn. Ik kan even niet op de naam komen, maar geef niet. Omdat de afgelopen dagen heb ik zoveel geld uitgegeven dat ik niet genoeg contant heb voor de komende dagen. Dat ik wel verwacht had. Ik heb altijd iets van €40 bij me of zo. Het voldoende moet zijn om alles te betalen. Ik had voor de BMW van gisteren wat extra gehaald. Maar ik moest vandaag hier zo op de camping een groen boekje of zoiets aanschaffen. Wat een of ander
hoe zeg je dat, een of ander abonnementje, bewijsjes. Dat je lid bent van een organisatie waardoor je op de camping mag staan, anders mag je daar gewoon niet staan. En nu heb ik niet genoeg geld voor de komende 2 dagen. En ik zag op Google Maps de komende 2 dagen een supermarkt ergens komen. Wat inhoudt dat ik ook wat extra eten moet regelen. Dus ja, dat is nu even rennen. Nou, niet rennen, maar steeds doorlopen naar de bushalte. Om ervoor te zorgen dat ik de bus op tijd heb. De vlog zal daardoor ook wat later zijn, dan weten jullie waarom. Maar het is even nodig, het is niet anders. Zo, wat je hier ziet, aan de overkant ziet, is het bankje waar ik vanmiddag zat te lunchen. En ik loop nu letterlijk langs de kruising waar ik het grenslandpad op ben gegaan vanmiddag om een heel stuk te lopen. Het is dus echt vlak bij het pad waar ik vandaag was. En toch was ik in een paar minuten met de bus hier. Ik ben er nog steeds teleurgesteld over. Ik heb nu spullen bij de Jumbo gehaald. En weer genoeg geld bijgehaald om even vooruit te kunnen. In ieder geval als ik op campings sta, maar dat is verder geen probleem. Nu is wachten, nog 3 kwartier of zo. Dat ging allemaal vrij snel. Totdat ik de bus terug kan pakken. En weer op de camping aankom.